Sommige jongens vergeet je nooit, denkt terwijl hij zijn tanden in de perzik zet. Zwijgend zitten ze er al een tijdje, geen woord rolt over hun lippen. Jaren geleden, net voor het moment dat diezelfde lippen hun eerste kus deelden, hadden ze in exact dezelfde compositie naast elkaar gezeten. Nog steeds zitten ze even dichtbij. Maar wat fysiek enkele centimeters lijkt, voelt mentaal aan als mijlenver. Weifelend zit ze naast hem. Na een slinkse blik laat ze haar vingers berekend over zijn lichaam glijden. Gewoonte doet het bloed in zijn lichaam borrelen. Hier is geen publiek geheim dat de adrenaline die de eerste aanraking huid op huid opwekt, slechts eenmaal ten volle kan worden ervaren. Hun lippen raken elkaar, nooit berustend in de eeuwige hunker naar vleeselijke loutering dreunen ze het monotone melodietje van hun relatie af. Nooit stopt de zoektocht. Terwijl ze haar lichaam aan hem geeft, ontspint zich in haar hoofd het idee dat zij beter een god blijft in het diepst van haar gedachten dan een hoop vlees die zich niet aan haar wil of kan binden. Hij zal haar immers nooit echt gelukkig kunnen maken, dat ligt niet in zijn destructieve aard. En dat weet ze. Maar het verstand en het hart hebben radicaal verschillende denkwijzen. Weet wat goed voor je is één. Daarop naar handelen blijkt in de praktijk niet altijd een even logische tweede stap. Liefdevol, doch wanhopig, slikt ze haar trots in, terwijl ze zich overgeeft aan verborgen begeertes die door zijn lichaam dwalen. Of die begeertes ingebeeld zijn of reëel weet ze niet, maar dat verhindert haar niet ernaar te handelen. Bedwelmd door de zoete roes die het verlaten van de normale gang van zaken met zich meebrengt, proeven ze nog niet de wrange en bittere nasmaak die hun keuzes uiteindelijk zullen nalaten. Laat staan dat ze de bodemloze put der jaloezie opmerken die buiten hun medeweten om zich onvermijdelijk voor hen uitspreidt. Samen gaan ze ten onder in een spiraal van verkeerd doorgegeven en ontvangen gevoelens. Te laat beseffen ze dat de liefde die ze aanvankelijk voor elkaar voelen, dat ze die op een heel andere manier beleven. Te laat zijn ze zich bewust
van de draagwijdte van de verschillende etappes die een relatie heeft afgelegd. Te laat stellen ze zich de vraag of er liefde bestaat die niet heftig of snel of allesverterend is. Of er trage liefde bestaat. Traag, maar eeuwigdurend. Te laat. Een troostende gedachte is dat een stukje van mij altijd te duur zal zijn. Dat valt niet voor mij.